De eerste Albert Heijn Jan Linders van Nederland werd dinsdagmiddag officieel geopend in Venray. De opening trok veel bekijks, maar nadat het lintje was doorgeknipt, wurmden de vele klanten zich in grote getalen door de winkeldeuren. Het is natuurlijk een hele eer dat wij hier in Venray de allereerste Albert Heijn Jan Linders mogen openen. Het was natuurlijk ook een hele transitie daarvoor. Zelf ben ik al heel lang bij het bedrijf, al 22 jaar. En daar ken je natuurlijk alles, het is bekend terrein, het is allemaal eigen. Maar nu mogen we in een hele nieuwe setting deze winkel openen. En hoop ik heel veel klanten blij gaan maken, want daar doen we het voor. Jullie zijn 1,5 week dicht geweest. Ja, kun je kort vertellen, wat is er allemaal veranderd? Ja, er is natuurlijk in die tijd heel veel gebeurd. De hele winkel is helemaal op zijn schop gegaan. Waardoor we nou een heel mooie, nieuwe, vernieuwende winkel hebben. Uiteindelijk is er natuurlijk een veel breder assortiment. Er is een kleine gal en gal aanwezig. Maar wat we wel heel belangrijk vinden is, in het assortiment bieden we nog steeds de beste Onze Trots producten aan. Die ook heel herkenbaar zijn voor de klant. Zoals het vloerbrood, het gebak, maar ook het zuurvlees en de koude schotel. Dus de touch van Jan Linders blijft in het jasje van Albert Heijn hier teruggezien worden. Ja, dus niet alleen het product, het vertrouwde gezegd, hè, want ook de mensen die de winkel maken zijn ook hetzelfde gebleven. Dat is uiteindelijk het allerbelangrijkste. Al onze mensen zijn meegegaan naar de nieuwe formule van Albert Heijn Jan Linders. Dus de klant hoeft alle vertrouwde gezichten niet te missen. En die staan weer met liefde klaar om hen hier te verwelkomen. Ja, en hoe was het om met het team samen aan deze winkel te werken? Ja, het was natuurlijk voor mij ook een hele nieuw gebeuren. Ik heb binnen Jan Linders verschillende openingen mogen doen. Nu hebben we heel veel hulp gehad en daar ben ik ze heel dankbaar voor van openingsteams van Albert Heijn. Want voor ons is het natuurlijk allemaal nieuw. We moeten nog heel veel leren, maar samen hebben we het gedaan en daar ben ik heel trots op. Albert Heijn met Jan Linders samen. Ja, en dadelijk om 2 uur, dan komen de eerste klanten. Ja, wat verwacht je er een beetje van? Ik hoop dat ik klanten heel erg blij ga maken met mijn team. Ik ben hartstikke enthousiast, mijn medewerkers zijn enthousiast. En het allerbelangrijkste, want dat is waar we het voor doen, dat is ons vak, het is de klanten blij maken. Ja, je zei het al even zelf, hè? Je werkt al meer dan je halve leven bij Jan Linders. Ja, er is nu ook wel wat veranderd met Albert Heijn erbij. Dat is het zeker. Ik ben natuurlijk, is altijd een heel bewuste keuze geweest waarom ik al zo lang bij dit bedrijf ben. Dat is ook een bepaald gevoel dat je hebt bij deze mooie organisatie, het familiebedrijf. Maar ik ben ervan overtuigd dat we dit gaan behouden. Van oorsprong is uiteindelijk Albert Heijn ook een familiebedrijf. En samen gaan we heel mooi die vibe doen. Daar ben ik van overtuigd.